heb vanmorgen mijn haar geknipt. Gisteren, zondag, was de sportsday. Hebben we van 10 tot 2 uur volleybal, basketbal en voetbal kunnen spelen. Ik heb eerst in het begin een beetje gevolleybald en dan basketbal gespeeld. We hadden zo'n klein toernooitje gespeeld. Ik ben met mijn team gewonnen. Het Dream Team. En dan heb ik nog wat Spaanse meisjes leren kennen. En er was daar al een meisje dat ik al kende. Dus dan ben ik nog iets gaan eten. En dan zijn we naar de Sunset Hike gefietst. Een beetje te laat, dus de groep was al vertrokken. Maar we hebben ze dan op de berg wel tegengekomen. En dan zijn we met nog een hele grote groep ook nog iets gaan eten. In een Italiaans restaurant. Dus ik heb die dag 2 keer op restaurant geweest. Voor ongeveer rond de 9 euro samen. Vandaag was een rustig dagje. Ik ben eigenlijk de hele tijd hier gebleven. Mijn haar geknipt. Mijn haar gewassen. Ook mijn kot, de vloer zo gekuist. Eerst geveegd en dan met nat beetje-achtig. Straks nog wat zoeken voor een stage. Vanavond is het Slovenian dinner. Het is hier vlakbij, dus ik moet niet zoveel op voorhand vertrekken. Ik denk dat het zo een buffet gaat zijn. En goed nieuws. Ik heb dus nu van 3 vakken lessen al staan. Ik heb ook een antwoord gekregen voor het aardrijkskundevak. Daar heb ik morgen een meeting met de leerkracht. En dan, dus nu is er nog maar 1 vak waar ik niks van heb gehoord. Laat maar, ik heb net een e-mail gekregen. De lessen op het timetable staan. Dus nu heb ik van al mijn vakken al gehoord. Deze middag heb ik wraps gegeten. Gisteravond hadden we het Slovenian dinner. Ze hadden puree, patatten, fried chicken, een soort varkenshaasje, zo koolgroentjes, maar allemaal in azijn. Dat vond ik niet zo lekker. En er was ook dessert, een soort appeltaart. Het was simpel, maar het was wel lekker. Vandaag had ik een meeting met mijn leerkracht van Geography. Blijkt dus dat ik de enige Erasmus-leerling ben. Ik ga altijd privéles hebben met hem. Ik heb vanavond pasta carbonara gegeten. In de namiddag hadden we bieryoga. Gewoon yoga. En er was gewoon voor erna bier of ook zo'n non-alcoholisch bier. Ik had dit gekozen. Grapefruit. Maar de yoga was wel leuk. Het begon wel even te regenen. Maar we hebben het overleefd. En dan deze avond als het karaoke night. Het was wel leuk, maar er was een lange wachtlijst. Een liedje aan te vragen. Shake It Off van Taylor Swift aangevraagd. Maar de bar sluitte om 11 uur, dus we hebben het niet kunnen zingen. We hebben wel gewoon meegezongen met alle andere mensen. Er zijn hier een soort keverachtige dingen. Er zitten zoveel gewoon overal. Als je je raam openzet, gaat er gegarandeerd een binnen zitten. Er zitten er nu superveel buiten. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Daar ook nog 7, 8, 9.
We zijn op de Slovenian trip. We zijn nu op het eiland op Lake Bled. We moesten om 5:30 vertrekken. Het was heel vroeg, maar we hebben vooral geslapen op de bus. Met een roeiboot naar hier gekomen, naar het eiland. En dan, nu zijn we even vrij en moeten we zorgen dat we om 11 uur terug aan de andere kant zijn. En dan gaan we weer met de bus verder naar Lake Bohinje en dan gaan we naar Ljubljana. Ik ben terug van de Slovenië trip. Op de eerste dag zijn we dus naar Lake Bled, waar we met roeibootjes naar het eiland zijn gevaren en dan terug. Dan zijn we naar Lake Bohinje, daar hebben we gewoon een uurtje rondgewandeld. En dan naar Ljubljana. Daar hadden we een tour met een gids door zo het centrum van de stad. Het was heel interessant om zo geschiedenis en verhaaltjes over Ljubljana te horen. En dan gingen we naar ons hostel en hadden we voor avondeten vrij. We zijn Indisch gaan eten. Was echt lekker voor, denk ik, €3,90. De volgende dag ontbijt in het hostel. En dan zijn we zo nog heel even tijd. Dus we zijn nog snel om het hoekje gewandeld. Want daar was Metelkova. In Ljubljana is een kunststraatje. En dat was vlak achter de hoek van een van de hostels. En het is echt een heel mooi kunststraatje. Ik ben er nu al 2 keer geweest en ik vind het echt mooi. Dan namen we de bus naar de grotten in Postojna of zo. De grootste grotten van Europa. Echt waar, ik heb nog nooit zo'n grotten gezien. Ze zijn super groot. Echt insane hoe groot ze zijn. En alle pilaren en zo zijn zo groot. Ik heb echt 2-3 meter dik. Niet normaal. En er zijn kleine, ze noemen ze baby dragons. Het zijn een soort van, volgens mij, een hagedisachtig iets. Maar het leeft vooral in het water. Het leeft in land en water, maar vooral in het water. Maar ze leven niet in het deel van de grot dat wij hebben bezocht, omdat ze in het donker en zo willen. Maar ze hebben een aquarium daar, waar ze er wat hebben. En we hebben ze gezien. En het is echt cool om te zien. Dan gingen we nog naar een restaurant. En dan zijn we naar Piran geweest. Het is een stadje aan de kust van Slovenië. We kwamen toe rond 4-5 uur. Dus de zon begon zo al wat onder te gaan. En echt zo een kuststad. Ik zou er echt opnieuw naartoe gaan. En dan zijn we teruggekeerd. En
zijn we laat in de avond toegekomen terug in Maribor. Deze week is zo snel gegaan. Nu zijn ook de welcome weeks voorbij. Dus ik vermoed dat het nu iets rustiger gaat worden. En ik ga nu ook meer lessen beginnen hebben, denk ik. Ja, we gaan wel zien. Maar ik heb nu wel zo wat vaste vriendengroepjes een beetje. Ik ben benieuwd naar de volgende weken. Doei!